Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joep mij optredens van de band Newland Slide, Lammy Bruins, Esther Groenenberg en Aurelia Rose. In de duisternis, in een dof geraas, kwam opeens uit het niks jij voorbij. Langzaam werd het licht en een beetje dooi. Als een soort lentelucht kwam opeens jij voorbij. Maar ik heb mijn jas niet uitgedaan. Ik ben binnen blijven staan, want je hebt het zo te pakken weer dan te voorzichtig aan. Eerder ging ik zo gauw als kon, zonder jas aan buiten staan. En nu denk ik alleen hier bij het vuur, had ik dat maar gedaan. Want het was maar even en het sneeuwde weer. Zoals een voorjaarsdag, zo ging ook jij voorbij. Ik heb mijn jas niet uitgedaan. Ik ben binnen blijven staan, want je hebt het zo te pakken weer dan te voorzichtig aan. Eerder ging ik zo gauw als kon, zonder jas aan buiten staan. En nu denk ik alleen hier bij het vuur, had ik dat maar gedaan. Het ging gewoon te vlug, maar voorjaar komt wel terug. Niets is voor niets en ja, niets gaat voor niets voorbij. Esther Groenenberg, ja, ze komt van Zwolle, maar Jern Vlien al eens een keer even te gast gehad. Ze had een prachtige EP uit en die had ze maken in gewerking met Daniel Lohuus. Fantastische zangeres en ze gaat in kwart nek nog mee een Fries om Utens op paard. Dat verhaal krijgen we straks met nog meer live nummers van haar. Esther Groenenberg in ieder geval Joert te gast in deze nagelnije aflevering van Noorderwien. Dat heb ik een hele toffe bandje te staan haar. Newland Slide uit Haas en Omkrieten. The Sunday bells, the Monday bills, the Tuesday sighs, the Wednesday highs, the Thursday stings, the Friday sings, and on a Saturday I was born. Captain, I could have
Toffe band. We praten straks ook nog even met Newland Slide. Jawel, dat wie is Newland. En dat draait net helemaal, maar toch redelijk om Alex Nieuwland uit Haarswijk. Je weet het we jou graag omdenken om een bands, maar ook om evenementen. En ik kreeg nog net zo lang een hartstikke leuk mailtje over Polo Pop. Ja, dan word ik altijd nieuwsgierig. Ik denk, Polo Pop. Nou goed, twee mensen die er weten alles van. Die zitten nou op de bank. Sophie, Jesse, mooi om te binnen. Welkom. Dankjewel. Wat is Polo Pop? Ja, Polo Pop begon eigenlijk als ambitie, als een soort van een droomidee. Sophie en Paulus, een goede vriend van ons, die weer een dromen. Over een liedfestival. Ja, ik denk dat jij het misschien beter kunt. Vertel maar even. Ja, wij zaten met een grapje of met een droom? Ja, het was, hoe heet het? Mijn vader is een aantal jaar geleden is naar Spanje geëmigreerd. En ik zat met Paulus, mijn huisgenoot, zat ik in de tuin, zaten te praten. Ik was net teruggekomen. En wij maken muziek, al onze vrienden maken muziek. En we waren gewoon een beetje aan het dromen van... oh, Pollepos, mooi dorp, afgelegen. Kunnen we wel met een paar vrienden met een busje, wat instrumenten achterin... kamperen, kampvuurtje, daar wat muziek maken. En, Klinkt een beetje jaren 60. Ja, een beetje als de hippies. Ja. Maar toen vertelde ik dat tegen mijn vader. En toen was mijn vader van... oh, dan moet je even met Tisa en Wijnand... twee andere Nederlanders in het dorp praten. Hebben overigens meegedaan aan het... wat was het ook weer? Het Spaanse dorp Pollepos. Een tv-programma van RTL 4. Dat hebben zij gewonnen een paar jaar geleden. Dat is wel grappig. Zijn kunstenaars. En toen ging ik... volgende keer toen ik in Spanje was... ging ik met ze praten. En toen kwam de fles wijn op tafel. En toen kwam de tweede fles wijn op tafel. En toen riep Tisa ineens van... leuk idee dat kamperen. Maar wat als we er een festival maken? En in plaats van de volgende ochtend wakker te worden en te denken... dat was een leuk, beschonken ideetje... hebben we gezegd, we gaan het gewoon doen. Het wordt gewoon serieus dus. Ja, inderdaad. Polo Pop, je moet naar Boetland daar. Ja. En toch is de reden dat je hier zit. Want wat voor festival moet het worden? Met Spaanse bands of met Nederlandse bands of met Friese bands? Of? Exact. Eigenlijk is het een soort van export van Friese cultuur. We gaan met zo'n Friese bands gaan we die kant op. Maar Sais Buskes, Santje Man. Wauw. Ja, dat wordt echt heel gezellig. En nog een aantal Spaanse bands hebben we geprogrammeerd. Het is een 2-daags festival. Het wordt nog niet een groot feest. Ja, met schets even de situatie daar. Wat voor locatie zit je hem daar? We zitten heeg in de bergen. Het is een Lieds-dwarp. Er zijn zo'n 24 mensen, geloof ik. En eigenlijk ben dat wat te minder. We moeten wat meer toerisme in. We moeten wat mensen bij elkaar brengen. Het is een heel mooi plakje. Het verdient het gewoon meer. Ja, maar zit je hem op een gasveldje of midden in het dorp of op het dwarsplein of zo? Ja, we zitten midden op het dorp. Of midden in het dorp. Ja. Daar is een heel groot dorpsplein. En in Spanje heb je in de zomer fiesta's. Dat het hele dorp feest gaat vieren. En daar staat er ook een podium. En wij kunnen dat podium ook gewoon gebruiken. Okay. En dan midden in het dorp waar iedereen bij elkaar komt... waar ook het restaurant van mijn vader zit, daar gaat het gebeuren. Klinkt fantastisch. In welke hoek van Spanje moet ik jullie plaatsen nu dan? Zuid-Spanje, Andalusië. Echt helemaal, ja. Eigenlijk verder kan je eigenlijk niet. Oké. En wanneer, hebben we al een datum of net? Ja. 5 en 6 juli. Oké. Ja. Oh, dus een zwembroek mee. Ja, zeker. Ja, weten. zeker, Ja, zeker. Het wordt echt heet. Ja, het is heel wonderlijk, want ik zie het van de week prachtige series van de Belgen die dan door de lage landen reizen. Ja. Ik ben met en die kwamen in België bij een dorpje in Wallonië terecht. Er werd ooit in de hippie-tijd weer een festival in Frankrijk georganiseerd. Die kregen de vergunning net rond. Dan ben ze met z'n allen verhuizen naar dat dorpje. En die waren ineens overstroomd met 70.000 hippies. Hij dat nou ook in de hol of net? Het zou leuk wezen, maar ik ben net, want dan wordt het wel een hele grote... Maar hebben jullie met de dorpsbewoners gepraat van... nou jongens, we komen met een stel jonge bands en we gaan popmuziek maken? Ja, zeker. Sowieso, het dorp is heel klein, dus iedereen kent elkaar. Nee, ja, 75 mensen. Dus, ja, zoiets inderdaad. En, we zijn er ook heen geweest. We zijn er inderdaad ook heen geweest. In april zijn wij met Paulus een weekendje daarheen geweest om met de mensen te praten. Zijn we ook uitgenodigd voor een dorpsbarbecue. En toen hebben we eigenlijk de mensen best wel enthousiast weten te maken. En de burgemeester is ook aan boord. Die is een grote hulp. Die vond het geweldig. Ja. Die vindt het allang leuk dat er jonge mensen in Pollepos wat gaan organiseren. Ja. Dus, fantastisch verhaal, jongens. Goed, Friesland verhuizen even qua muziek in ieder geval naar Spanje. Welke bands gaan we onder meenemen? We hebben Los Trebles, Abeus, Jack Shit, Graaf Landgraaf, De Baha Code. Gratul.
Oh ja, en de coach. Baja Gratul, de coach en Worldwide. Wauw. Misschien met er ik wel 8. Ja, nou, de meeste kennen we intussen een aantal van Hayek spelen. Maar Ja, dat is zeker echt weten. hartstikke leuk. Dus echt de jonge generatie gaat on tour dus. Ja. Dat is Goed. wel een beetje de bedoeling. Leuk idee. Dwarp regelen, 24 Spanjaarden regelen, bands regelen, busjes regelen. Alles is regelen. Maar nu moeten er nog een paar centen komen zeker. Nou moeten er nog een paar centen komen. Wat hebben we nodig? Hoe kunnen we helpen? Ja, wat het eigenlijk een beetje is... het is gewoon heel erg duur om al die muzikanten die het op dat festival spelen daar te krijgen. En daar gaat het eigenlijk een beetje om. We willen eigenlijk ervoor zorgen dat de muzikanten die daar spelen zo weinig mogelijk geld kwijt binnen om daar te spelen. Precies, reiskosten, exact. eten, Want- drinken, dat soort dingen. Ja, want dat is de grutst. Eigenlijk is... Armlastige muzikanten al die, Ja, precies. Dan ben ik maar een student en muzikant. Wist? Dus dat is het ik. Maar dat kost gewoon heel veel geld. Dus als mensen een liedspitsseizoen kunnen missen, dan hebben wij een soort van crowdfunding bij Voor de Kunst. En dan kan mensen us een beetje geld jan voor om us naar Spanje te krijgen. Ja, Voor de Kunst. Het is natuurlijk een pagina die daar heel erg gespecialiseerd in is. Hoe kunnen mensen die je hem vinden op die pagina? Hoe heet het gewoon? Voor de Kunst. Ja? En je pagina? Ja, weet je die link? Volgens mij help ons naar Spanje. Oh, zoiets. Ja. Ik weet zeker dat als je het op Even Polopop of help ons naar Spanje. Ja, als je ons op Instagram opzoekt, dan vind je alles over het hele festival. En dat is gewoon Polopop Festival. En dan kun je via daar kun je ook doneren, kun je alles vinden. Nog één keer het adres? Polopopfestival.nl .nl neem ik op. Het Polopopfestival. Helemaal goed. Goed zo. Succes! En ik hoop dat het een groot succes wordt. Ja, ik. Ja. Komt helemaal goed. Goed, steun ze. Eigenlijk is maar €4. Dat trekt net daar. Een beetje naar je Friese bries, maar dan richting Spanje. Dit keer is het wel een hartstikke leuk verhaal. We blijven het volgen in ieder geval. En de volgende keer misschien kent deze band voor mij. New Landslide, live in Noorderwien. And once again I saw your eyes, brighter than the sun. That you're a blessing in disguise. And you wear your love like heaven. You wear your love like heaven. You wear your love like heaven. Took me some time to realize we've only just begun. Sure, it was taken by surprise. And you wear your love like heaven. You wear your love like heaven. You wear your love like heaven. Somewhere, someone's waiting. Times will echo back. Lies forever changing. There's too many cards down in the pack. And now you find out it's only lies. The devil's own brigade. But I can say I sympathize. 'Cause you wear your love like heaven. You wear your love like heaven. You wear your love like heaven. Somewhere, someone's waiting. Times will echo back. Lies forever changing. There's too many cards down in the pack.
Ja, toffe band. Newland Slide. Zomaar even live hier in de studio. En het draait een beetje om deze meneer hier, Alex Nieuwland. Die ik eerst even feliciteer met overigens. Dat is jeetje, hè? Ja. Ik was net een vreemd hoort, maar... Nee, dat is weer een jaar af. Ja. Dat is weer een jaar. Maar is toch stemmen zeker, hè? Nou, bijna, ja. Stel even de band voor. Nou ja, het draait echt niet helemaal om mij. Hè. Erik Enema op gitaar en zang. Gilbert Terpstra op drums. Klaas Bos op bas. En Jeroen Deen op toetsen. Al die jonge kerels, hoe komt het er Ja, behalve Erik dan. Ja. Ik ken je singer-songwriter Alex Nieuwland. Newland, best een hele tijd actief voor mij West. En nou mijn Newland Slide op paard. What happened? What happened? Ja, ik ben inderdaad al heel lang een one-man band. 8 albums lang al inmiddels. En dat is wel heel erg leuk om dat te doen. En thuis en zo. Maar live is dat een beetje lastig. Of je moet gaan playbacken of zo. Maar, Nou ja, met bandje. Hè? Met bandje, precies. Maar je moet het levenslied doen eigenlijk. Ja, dat is mooi jaloer. Nou ja, laat maar. Ja. Nee, maar dus een band en live spelen, dat is natuurlijk geweldig. En ik heb nu echt zo'n geweldige band bij elkaar. Ze zijn niet alleen redelijk muzikaal, hè, toch? Maar ze zijn ook wel heel erg aardig. En we hebben het gewoon heel erg leuk met elkaar. En we zijn gewoon goed bezig, volgens mij. Ja, maar dan mag het volgens mij dan ook wel wat loslitten dus. Ja, maar dat heb ik altijd wel gekund. Omdat ik het wel 2 verschillende dingen vind. Wat ik thuis maak, hoeven wij niet na te spelen. We zijn geen tribute Newland band. Want die bestaan al heel veel, hè, tribute bands. Dus we doen een interpretatie van liedjes van mij, maar ook een aantal van Erik. Dus ik vind dat juist leuk om nummers, bijvoorbeeld wat we net hebben gespeeld, Where You Love Like Heaven, was op een plaat van mij een 4-kwartsmaat. Erik zei, we gaan er een 3-kwartsmaat van maken, een walsje. Ja. Nou, dat is fantastisch, dat soort dingen. Ja. Je hebt om een muzikaal waar een door voor hier eigenlijk. Ja, zeker weten. Ja, ik vind het heel erg leuk en inspirerend om te doen. Ja. Album, 8e album, beschijsel, voor die in ieder geval. Wat is het verhaal van die plaat? Juist deze samenstelling? Nou, die laatste plaat heb ik gemaakt. Volgens mij waren wij hier al mee bezig met de band. Maar dat was nog niet met dat in het achterhoofd. Eigenlijk de nummers die we nu live spelen is een beetje een soort greatest hits. Of de liedjes die we het leukst vinden van mijn materiaal. En we komen inmiddels nieuwe liedjes bij. Liedjes van Erik. Dus het wordt ook wel... En dat is ook het verhaal achter Newland Slide. Newland is mooi, maar we willen wel de live band onderscheiden. En dat dus ook een andere naam geven, zodat het ook wel 2 verschillende dingen zijn. Ja. Dus hij is alleen, ik moet ook mij een band op paard. Ja. Hij is het ooit jij dingen? Ja, zeker. Ja, ik ben wel uit de Friese Briestijd natuurlijk. Hè, want ik mag wel net stemmen, maar ik ben toch wel wat ouder. Wij zijn old school ontwinnen. Ja, Pretty Green in het verleden bijvoorbeeld. Hè, daar hebben we het hele land wel mee gespeeld. Ik ben gewoon een hele tijd uit geweest, een jaar of 20 wel. En weer begonnen een jaar of 6, 7 geleden. En ja, ik ga nu niet meer stoppen. We gaan nou gewoon door. Till the end. Zo is het, ja, zeker weten. Ja, maar dat screwen, is dat een soort continu proces wat je met bezig bent? Ja, eigenlijk heb ik wel gezegd, ik ben een beetje manisch productief. En ik zie het ook niet als dat je gaat zitten wachten totdat je inspiratie hebt. Ik ga gewoon eigenlijk elke dag zitten en dan probeer ik iets te maken. En de ene dag is het niks. De andere dag is het iets beter. En de volgende dag is het geweldig, in mijn ogen dan. En zo werkt dat. Volgens mij is het ook gewoon een ambacht. Je moet het gewoon doen. Ja. En stel ontzettend leuke kerels bij elkaar. Echt waar. Ja, zeker. Ja. Hoe ben je Oefenjan? We er nog spelen of net? Ja, wel. We zijn best wel heel fanatiek aan het oefenen. Ja. Maar er is ook ruimte voor grapjes en een biertje en gezelligheid. En waarvoor je vertelt nou de meest vieze moppen? Ja, Erik natuurlijk. Ja, er is altijd iemand. Ja, altijd. Ja. Die leven je net ontwoord, want die had genoeg het budget. Ja, precies. Nee, maar we hebben het is gewoon heel echt een hele leuke band. Ik geniet ervan. Ja. Ik ben op Spotify ontzien. Er zijn nou verschillende pagina's. Waar maar we vooral op zien. Nou ja, als je op Newland wil kijken, dan is dat gewoon Newland op Spotify en op Facebook en dat soort dingen. Maar Newland Slide, net een single uit. Arm Candy hebben we net gespeeld. En die staat nu ook op Spotify. En we zijn ook te vinden op Instagram en op Facebook. En daar komt straks de rest op. Daar komt de rest. We zijn al bezig. We hebben al wat meer dingen opgenomen. En we gaan nog weer de studio in. Dus er komt waarschijnlijk wel een EP aan in het najaar of zo. Super. Tof dat er alle binnen, jongens. Fantastische muzikant. Een hartstikke leuke band. Hoop dat je hem nog heel vaak live speelt. Ik in deze studio. Ik ben blij dat ik ze haal. Newland Slide live in Noordwien. Between the broken stones lay the remnants of the bones of those before us, big or small. Underneath the salvage spread is what's remaining of the death of those before us, big or small.
fields were thick as seas and where the gray was green. We should just say goodbye, just turn and walk away forever. When everything is said and done, just turn and walk away forever. Romeo and Juliet, no remorse and no regret. It was written in the stars, they said. Lancelot, Queen of Fear, take these fools away from here. It was carved out in the sand, they said. I don't want to rest in peace, I want to shine and never cease, lasting forever, day and night. Can I please stay for a bit, and I will write the biggest hit, stay here forever, hold on tight. We should just say goodbye, just turn and walk away forever. When everything is said and done, just turn and walk away forever. Romeo and Juliet, no remorse and no regret. It was written in the stars, they said. Lancelot, Queen of Fear, take these fools away from here. It was carved out in the sand, they said. Odyssey and Penelope, fighting with the enemy. It was painted from the heart, they said. Romeo and Juliet, no remorse and no regret. It was written in the stars, they said. New Landslide, fantastisch. Nou ja, nije band. Het draait natuurlijk om Alex Nieuwland. New Land. Maar dit is wel de nije formatie. Ben benieuwd hoe vies ze komen. Het is echt toffe muziek. Het zit intussen ook wel op Spotify. Dus daar kist ik wel even niet verdiepje en even streamen. Dan kijk ik ze van Esther Groenenberg. Want het begin van het programma hadden we even een noemer van Hayet. Ja, als die achter de vleugels zit, dan gebeurt er iets. En dat je dan ook nog een keer wil gaan met Daniel Lohuus. Dan ben je muzikaal volgens mij helemaal in de hemel. Dag Esther, leuk dat je er bent. Welkom. Dankjewel, leuk dat ik hier mag zijn. Jij kende Daniel Lohuus al, volgens mij met de samenwerking. Maar je laatste EP is eigenlijk helemaal met hem gemaakt, geloof ik. Hè? Klopt, we hadden al wel eens samen liedjes geschreven. En ik ben al jaren een groot bewonderaar van hem. Maar inderdaad, mijn laatste EP, dat zijn liedjes uit zijn oeuvre. Die ik al een beetje, ja, ik vond het leuk om die te spelen. Maar ik kan geen Drents. Tenminste, ik kan het wel, maar dat voelt gek, want dat is niet mijn taal. Want je komt dus Zwolle, toch? Ja, ik kom uit Zwolle, uit Nieuw-Leuzen eigenlijk, maar ik woon tegenwoordig in Zwolle. Dus het zit wel in mijn oren en ik kan het wel hartstikke goed volgen. Ik vind het prachtig om naar te luisteren, maar als je het dan zelf gaat zingen, ja, voelt het voor mij fijn om dat in het Nederlands te doen. Dus ik heb ze naar het Nederlands vertaald en dat hebben we opgenomen. En, ja, prachtig resultaat. Vond het echt heel mooi. Mooie liedjes ook. Ja, misschien wel voor jou ook, hoe zou ik het zeggen, een soort kroon op je werk, want je bent al heel lang bezig, hè, wat dat betreft. Ja, zeker. Ik probeer altijd weer iets te verzinnen. En ik probeer altijd dingen te doen waar ik eigenlijk ook gewoon zin in heb. Wat er in me opkomt. Dit was ook eigenlijk een spontaan plan. Ik had het jaar daarvoor een eigen plaat uitgebracht. Ook heel veel leuke dingen mee gedaan. En toen kwam dit eigenlijk als een soort van ding tussendoor. Want ik ging het eigenlijk voor een live optreden allemaal vertalen, die liedjes van hem. En toen was ik eigenlijk zo blij met hoe dat dan ging. En hij zei, oh kom op, dit gaan we gewoon opnemen. Dat is leuk. En, dus het kwam eigenlijk zo tussendoor. En inderdaad wel echt een hele eer. En zo ontzettend leuk om dat samen te doen. Ja. Want je draait, wat ik al zei, al een behoorlijke tijd mee. Is het hele idee van muziek maken, van genieten, het creëren, is dat door de jaren heen heel erg veranderd? Of is het eigenlijk nog steeds een beetje hetzelfde bij jou? Ja, dat is een goede vraag. Het wordt voor mij tot nu toe alleen nog maar leuker. Ik voel steeds meer vrijheid om gewoon te doen wat ik zelf wil doen. Heb je het meer onder controle voor je gevoel? Ook. Ik weet ook steeds beter waar. Je weet op een gegeven moment een beetje van, dit is niks voor mij. Of hier ben ik wel goed in. Ik durf ook iets meer. Bijvoorbeeld deze EP, dat is alleen maar vleugel en zang. Nou ja, als je me dat 15 jaar geleden had gezegd, nou zingen, dat durfde ik dan wel. Maar vleugel, dat had ik nooit zo aangedurfd. Maar
ja, mede ook op aanmoediging van Daniel, dacht ik, ja, ik ga dat ook gewoon doen. En dan ontwikkel je ook weer. Dus ik vind het tot nu toe in de muziek alleen maar leuker worden. En ik voel steeds meer vrijheid om te doen wat ik wil doen. En de titel toch, ik heb het licht nog aan. Ja. Waar heb je die vandaan? Nou, die komt ook, want ik had oorspronkelijk 19 van zijn liedjes vertaald naar het Nederlands. Of hertaald, hoe je het ook wil noemen. Waaronder ook een liedje van Skik. En dat heet Ik heb het licht nog aan. Dus iedereen ligt te slapen, maar ik niet. Ik heb het licht nog aan. En we waren aan het zoeken naar een goede titel. En toen vond ik, er moet iets positiefs in zitten. Want ik vind de liedjes van Daniel zijn zo troostend en zo hoopvol. Er zit altijd iets lichts in. Ik heb dat ook heel erg in mijn karakter. En ik vind het ook heel belangrijk om in mijn muziek een beetje troost en hoop en herkenning en gezelligheid te geven. En op de een of andere manier voelde die quote eigenlijk heel geschikt als titel. Ja, die past wel bij jou. Ja, zeker. Ja. Even wat oors, ik kan er niet Fries pruttelen. Maar doe ik eerst bij een Frieske dame op paard. Aha, leuk. Ja, Nienke de Jong. Oh, sorry, ik verstond je eerlijk gezegd niet zo goed. Nee, het was ook de bedoeling. Nee, het klopt. Ik ga een theatertour doen samen met Friese trots toch wel. Ja, ze is Friese Mutens, noemen wij dat. Dat is een Fries die ooit verhuisd is, maar ze is nog heel erg Fries. En daar refereert ze ook heel vaak aan. Ik vond het heel leuk. Wat gaan jullie nu doen? Nou, wij gaan een voorstelling maken, want Nienke is een vriendin van mij geworden. Zij woont dus sinds een tijdje in Zwolle. En we dachten, we moeten een keer samen iets gaan maken. Want we denken over heel veel dingen hetzelfde. We kunnen heel goed met elkaar opschieten. Die voorstelling die heet Het leven een handleiding. En we zijn er momenteel echt aan het schrijven. Dus het is echt nog helemaal niet af. Maar dat gaan we de komende maanden doen. Ga je uitleggen hoe het leven in elkaar steekt? Ja. Ben je er eindelijk achter? Nee, kijk, we worden allemaal geboren. Je krijgt er geen handleiding bij. En je moet het maar uitzien te zoeken, toch? Ja, hier is het. Ja, hier is het. Nou, dat kan natuurlijk helemaal niet. Of wel. Je zult wel moeten natuurlijk. En wij gaan met wat verhalen en gesprekken en ook natuurlijk liedjes, ook van mijn kant. Nienke gaat ook wat zingen. Gaan wij toch eens even kijken of we het publiek een beetje door de pieken en dalen van het leven kunnen loodsen. En het wordt ook echt wel een serieuze voorstelling, maar ook wel met heel veel humor en grapjes, want dat hoort er ook bij. Wanneer ga je hem spelen? Na de zomer? Ja, na de zomer. Dus 12 september is het try-out. En we komen in Sneek en in Heerenveen. Dus in Sneek, als ik het goed heb, op 4... Oh, ik weet niet uit mijn hoofd. Ga je op een speellijst kijken? Ja, check even. Volgens mij 24 oktober en dan 4 december Heerenveen. Even checken op de site. Ja, zeker. En misschien komt daar ook nog zo'n liedje van deze EP voorbij. Gewoon doen. Ja, hè? Ik ben voor. Wel, ja. Leuk. Bemoei me er toch een beetje mee. Fantastisch dat je bent. Ze geeft nog een nummer aan trouwens van die EP. Nogmaals, zit ik wel op Spotify. Ja, geweldig om haar weer te hebben hier. Mijn Nienke op aard dus. Maar daarna hoop ik dat je over een tijdje weer gewoon langskomt. Mooie stem, mooie versjes. En in dit geval ik nog een keer werken met Daniel Lohuis. Hoe wil je het helemaal ha? Live in Noorderwien. Esther Groeneberg. Je moet niet altijd bang zijn voor de eeuwigheid. Angst is maar voor even, spijt is voor altijd. Wees maar niet benauwd, raak dat gevoel maar kwijt. Angst is maar voor even, en spijt is voor altijd. Donkere wolken botsen soms, waar dan bliksem uit ontstaat. Laat je niet weerhouden door de kans dat het niet gaat. Hou je maar niet in, stort je dapper in de strijd. Angst is maar voor even, en spijt is voor altijd. Zwarte nachten, zweet en jeuk en verlichting is er niet. Maar laat je niet beletten door de kans op groot verdriet.
niet alleen het goede, ook het slechte gaat voorbij. Angst is maar voor even, en spijt is voor altijd. Je moet niet altijd bang zijn voor de eeuwigheid. Angst is maar voor even, en spijt is voor altijd. Er was een vogel in mijn huis. Hij botste keihard tegen dat ene dichte raam. Het was hem vast ook gezegd ooit, knoop het goed in je veren. Nooit stoppen met proberen. Want opeens had hij het door. Hij fladderde door het open raam naar buiten toe. Ook hier kun je weer zien, je kunt je heel erg bezeren. Maar nooit stoppen met proberen. Luister goed naar jezelf en kijk jezelf eens aan. Tot hier aan toe is het geluk toch. Het zit zo diep in ons, het hoort bij ons bestaan. Kijk ons nou, zie ons weer eens gaan. Er was een vonk en er was vuur. Er was een vuursteen en dat werd een mes. En al snel beschoten we elkaar met geweren. En dat komt ook van nooit stoppen met proberen. Luister goed naar jezelf en kijk jezelf eens aan. Tot hier aan toe is het geluk toch. Het zit zo diep in ons, het hoort bij ons bestaan. Kijk ons nou, zie ons weer eens gaan. Zo werd de wereld hoe die is. Mooi en lelijk, goed en slecht, maar levend sowieso. Alles zal uiteindelijk zich pas tegen ons keren als wij stoppen met proberen. We moeten het niet verleren, nooit stoppen met proberen. Al heb je altijd de verkeerde, nooit stoppen met proberen. Als je gitaar wil leren spelen, nooit stoppen met proberen. Wat ze ook beweren, nooit stoppen met proberen. Mooie versjes van Daniel Lohuis dus. Uit via toch Esther Groenenberg. Wie al een hele tijd vriend dat ze hier eens in de studio opdook. En ik maar zeggen, ja, Piekenvel, prachtig. En ik nog geschreven toch een van de beste songscrewers die we hadden natuurlijk in Nederland. Ik hoop hem trouwens ook nog eens een keer te ontvangen hier. Daniel Lohuis, dat zou wel fantastisch wijzen. Je weet het, we nog een programma evenementen van Polo Pop in het Boeteland. Naar Snits, er komt een stripfestival aan. Naar Wieke is het, West 4, 8 juni. 2 heren op de bank. De Grote Veldhuis, hak er maar van maken. Precies. Ja, goeie. Pieter Klaas Johan, leuk dat hem er binnen. Welkom. Ja, dankjewel weer. Het Uitsneek Festival, zo neem ik het maar even. Yes. Streetfestival. Ja. Dus volgende week dan zetten we weer zo'n podia in de Stadel. En we hebben 36 acts en haast zo'n 100 deelnemers. Wauw. Dus het is echt een amateurfestival. Heel soort muziek, doens, theater, alles erop en eronder. Ja. Heel leuk. De hele stad toch? De hele stad, ja.
Dus echt Lietse podia, de kroegen in, of is het echt al je letterlijk op straat? Al je boeten. Ja, we hebben hier een binnenpodium, dat is de Martini Tjerke. Ja, die kan natuurlijk net missen bij zo'n festival. Nee, dat ken dak ik net al, hè, natuurlijk. Nee, precies. En dus ik woon in de binnenstad. Ja. Ja. En wat voor muziek? Wat kun je wel in verwachten, Johan? Nou, we hebben al hier leuke acts. Het zijn bandjes van de muziekskwallen, maar ik bijvoorbeeld New Landslide, die hoe het ik hier in de uitsturing is. We hebben Rihanna, wie ik natuurlijk nog maar hier 2 weken verlien. U is zeer bekend in Tesken. Ja, precies. En de Bogema Big Band. Vooral belangrijke Must. Altijd een zeer populaire onderdeel van uw festival. En dan vergeet ik nog wat, Pieter Klaas? Nou ja, van alles hebben de bezijds 3 acts. Dus ik kan ze helaas net al hebben nemen. Maar qua muziek, alle stijlen dus en alle genres. Jazeker. En net alleen nog muziek. Hè. Ik dans en theater erbij. Dus van alles. Ja, maar een duidelijk podium dus voor talenten bij hem daaruit. Ja, snits en omkrieten, begreep ik wel. Ja, zeker. Ja, Pieter kwam daar hoort die product mee dwaande, hè, met jong talenten. Ja, zeker. Is dit best een moment dat ze even een moment krijgen van, nou, we kunnen u zelf even presenteren? Ja, absoluut. En wij vinden dat zo wichtig dat die jonge meisjes, maar dus ik de ouderen, dat ze gewoon een podium hebben en ze op spelen kunnen. Nou, en dat bieden wij ze. Dus ik denk dat de jongsten die binnen hier is 8 en jochen die in voor het eerst optreden. Ik weet net wie de oudste is, maar dat zal hier de 60 geweest zijn ook. Precies, de senioren. Dus en er zit van alles tussen. Nou, dat is gewoon zo belangrijk, omdat je moet er gewoon meters maken en het snelst gaat dat op een podium. Nou ja, en ik kan me voorstellen dat dit extra dik scrum wordt in de agenda's van, oh jee, 8 juni, de man aan de bak. Ja, dus we hebben een soort oormeldsysteem. Dus in februari gaat dan de oormelding iepen. En dan kan iedereen zich oormelden en dan maakt we een programma. Dat kan eigenlijk nooit, want we hebben volle acts natuurlijk. Maar dan krijgen we dus toch al die bands en al die acts, die krijgen we daartussen. Ja, dat is echt te gek natuurlijk. Ja, is het heel wat oors als je naar de deelnemers, of word je bijvoorbeeld elke keer in het atrium zelf door, of niet? Nou, er zit natuurlijk heel soort oerlap in, want we doen natuurlijk heel soort in snits. Dus Uitsneek is echt een festival voor en toch de meesten die in snits les hebben of Wenny. En dus we richten nu echt even op snits. Ja. Maar inderdaad, dus we spelen soort bandjes van het atrium, maar oorsom die komen dan weer vaak bij u. Dus dat is heel leuk. Ja. Je bent beide muzikant, Johan Doek, best wel wat wend, maar dit is dan wel wat oors. Op straat spelen is een heel andere dynamiek als in de zaal, hè? Jazeker, het is natuurlijk hartstikke leuk. Meesten die toevallig voorbij komen. Maar ik de meesten uitsnit die dan mij de kranten in de hand. Want we hebben dan het programma dat stiet in Groot Sneek. Ja. En die komen dan echt zeggen, oh, dit bandje wil ik even zien en dat groepje wil ik even zien. Dat is wel superleuk. Ja, kun je zelf ook meespelen trouwens? Ik doe zelf even mee. Ik heb een koor, Avanti. En daar staan ik mij op de Marktstraat. En mijn dochter die is nou section, die zit in een bandje, de Sensations. En die speel je ik. En waarschijnlijk moet ik daar ook nog even 1 of 2 nummers mee spelen. Ja, kijk, maar dan mag je even naar Teachcam machine, dus dat het al je wil klappen, toch? Ja, dat klopt. Oh ja, en ik speel je ook nog met Rihanna mee. Dus ik ben en ik doch loert op het hoofdpodium, dus het is er wat heen en weer in de hele dag. Ja, ik hoop dat de Snijs een vrije dijnaam hast of net. Ik zou eens optreden, maar dat gaat net terug. Dus ik ga wel vrij Snijs. Dat is net heel erg dus. Nee, net zo slim. Nee, ik denk dat spierpien hast te worden deze in ieder geval. Ja, vast wel. Skets even ongeveer. Is het in de binnenstad? Hoe zit het die snits? Ja, dus in de binnenstad, we beginnen om Jelwien tot de Noerus Jelverzoon. Dat is wel mooi compact, hè? Alleen de mikjes is maar. Zeker, ja. He, mooi opzichtelijk wat dat betreft. Ja, dus maandag is nog naar de voetbal en dan is daarna het Sneek. En letterlijk alle plakken op straat, vaderwinkels dus. We hebben meestal maar heen willen. Ja, precies. Nou, we hebben dus het hoofdpodium hebben we op de Marktstraat staan. We zijn nog even bezig met een podium, want er is natuurlijk van de week een bron geweest. Daar zou een podium komen. Dus daar moeten we nog even zien. We hebben dat precies deel zetten, maar dat komt goed. Daar hebben we lis mee. En dan is het een beetje centraliseerd rondom de Marktstraat eigenlijk. Ja. Dus dat komt goed. Wat een organisatie maar dit wezen. Ja, zeker. Maar daar ben ik al iets mee bezig. Ja, we hebben met een podium komen, oeren met loot komen. Nou, jacht misschien wat minder, maar het al je wel organiseren. We hopen dat de zin is kind. Dus dan dat lacht, dat komt goed dan. Hij mal stiekem op bijna zoen of net?
Nee, Dovo? Mooi. Nee. Wij hebben hier Ik een voorspel je, uitspraak. het wordt gewoon prachtig waar. Uit Sneek is altijd mooi waar. Ja, dat- ja, toch? Ja. Ja, en altijd om jou zo'n reining gaat, dan vinden we dat net erg. Dan is dat zo. Maar, Ja. Iedereen moet natuurlijk erheen, net stenen, maar erheen. Precies. Parkeergelegenheden genoeg en misschien gewoon lekker het centrum Ja, niet maar ik zou stoppen. vooral lekker op de fiets komen. Dat is goed voor het lichaam. Ja. En ik voor de CO2-uitstoot, nou. Ben ik helemaal mee, is goed. 8 juni, zet het in de agenda. Ga er vooral even heen. Geen entree, dus kies lekker Nee, het is helemaal vergees. Nou, door het centrum van Snits Skarrelier voor Uit Sneek. Er is een site of een informatie. Uitsneek.nl en daar zit ik het hele programma op. En daar kan iedereen alles vinden. Heel veel plezier of. Ja, was toen nog spelen trouwens of net? Sametien weer. Ja, maar op het festival zelf? Nee, zeker net. Nee, daar heb ik geen tijd voor. Doe eens lekker rond in Share Not Ja, Good Games. Ja, precies. mooi, man. Goed. Succes bij de. In ieder dank geval. je. 8 juni. Snits zit helemaal in het teken van dat festival. Dus al je de street op. En dat vinden wij hartstikke leuk natuurlijk. Goed, wij gaan weer terug met het live optreden hier in de studio van een fantastische groep. Aurelia Rose. I call him the lost boy, wandering around, and it's hard to reach that, what he's lost and try to forget. Driving on his motorcycle, always looking for the next high, but days are running dry, can't keep up this life. You'll see him around at night, doing all what God forbid, alright. Drinking till the sun comes up, worry less or none. I call him the lost boy, wandering around, and it's hard to reach that, what he's lost and try to forget. The stars feels right for you, stealing all these hearts at night you do. But where is yours, my love? Can't get a hold of you. Maybe you wanted to be the thief first, and is that the lesson that you learned? Is that the lesson that you learned? I call him the lost boy, wandering around, and it's hard to reach that, what he's lost and try to forget. I call him the lost boy, wandering around. Has someone ever been so close? You must have felt so alone, hiding and trying. That's all you've known before. Lying in the darkness, how have you survived that love? Fighting, you fighting, yeah, I know that you've done. And crying like I've never seen before. I call him the lost boy, wandering around, and it's hard to reach that, what you've lost and try to forget. I call him the lost boy, wandering around. Has someone ever been so close? He must have felt so alone, so alone. Ja, hoe zweefvol was het haar? Fantastisch, wat een optreden. We krijgen straks nog meer nummers hier van Femke en haar club. Maar dan mag ik even goed zeggen, want ik zit steeds Aurelia Rose. Maar Femke, is dan uitspraak goed of niet? Nee, het is Aurelia Rose. Aurelia Rose. Ik zal er nog even op oefenen. Hoe is het op die naam komen eigenlijk? Ja, ik vind sowieso Aurelia vind ik al heel lang een mooie naam. En Rose vind ik symbolisch gezien heel erg mooi. Dus ja, zo is die naam tot stand gekomen. Stel even de band voor.
Ja, op de gitaar hebben we Patrick van der Ploeg. Op de drums hebben we Senna van Zelm. Op de bas zit Marije Hoekstra. En op de vleugel zit Sarah Verseur. Hoe has deze band bij elkaar gekregen? Ja, het is eigenlijk een beetje via verschillende platformen. Patrick hebben we via Facebook leren kennen. En Senne, volgens mij via de poster, als ik me goed herinner. Maar heel doelbewust gezocht dus. Ja, zeker. Ja, klopt. Ja. Want ik ken die al een tijdje als muzikant. Er best mij heel wat projecten al dwaande. Eerst al Lena overigens. Wie is het zat om al Lena onder de slag? Of doet dat nog steeds deels? Dat zij zich gaan een deel wat ik zelf door en een deel met de band? Ja, ik ben zelf ook nogal bezig inderdaad. Maar ik vind het echt super fijn om samen te werken met deze mensen. Ik merk echt dat het muzikaal gewoon veel meer een geheel is. En dat vind ik gewoon super fijn. En bovendien hebben ze ook allemaal hele mooie aanvullingen op de muziek. Dus dat vind ik ook echt super fijn. Ja, samen is leuker dan alleen. Ja, soms is alleen ook wel heel prettig, want dan is het lekker niet omgaan. Maar dus is dus nou echt in de fase met de band lekker spelen en noem maar screwen dus ik. Ja, op het moment ben ik inderdaad meer met de band bezig dan zelf met dingen bezig. Maar ja, ik vind de afwisseling ook wel fijn. Ja. Wat ben de plannen? Nou, de plannen zijn... we zijn vooral veel al aan het oefenen. De set compleet maken. Daar zijn we al heel erg ver mee. Ja. En dan is het uittreden. Dus we komen graag op plekken optreden. Ja, dus je moet echt de wereld in spelen, zeg maar. Ja, klopt. Ja, dit is wel hele sfeervolle muziek, hè? Dus kist overal spelen met dit soort... Ik heb wel gemerkt ook toen ik bijvoorbeeld met Sarah wat meer samen ging optreden, dat sommige plekken, het past dan niet echt bij de muziek. Dus ik kijk daar wel iets gerichter naar. Ik kan me voorstellen dat je er heel kritisch op bent. Tenminste, als je er gevoelig van bent. Ik zit maar gewoon optreden en mensen zien al bij de Barten ouwe hoeren. Ja, dat leent zich net voor deze muziek. Hè? Nee, klopt. Dat is inderdaad. En dan ben je geen ouderwetse punkband. Ik rammen met die handen. Nee, klopt. Dus, nou ja, goed, maar ik snap die wel. Het hele land toch eigenlijk in principe. Dus je moet echt wel de oerrol spelen. Ja, zeker. Ja. En de studio over in? Ja, dat willen we ook denk ik uiteindelijk wel gaan doen. Ja. Genoeg plan, genoeg ambities dus. Ja, zeker. En mooie muziek, meid. Ja. Aurelia Rose. Live in Noorderwien. Forever and ever, you'll be mine.
flowers. I feel your love through all my veins. You'll be mine and I'll be yours forever and ever and ever. You'll be mine and I'll be yours forever and ever and ever. Beautiful flowers, let's take the boat and find them again. Beautiful flowers, I feel your love through all my veins. Left in the dark, you broke my heart. I can't believe you were capable of that. It was cold, heartless, consumed by darkness. You've got your walls up, must be lonely inside there. Upstained, dismantled feelings. I can sense that you've got your mask up, must be tiring, so messed up. But I thought you were made to die. One day you just say goodbye, like it is nothing, like I am nothing to you. I gave you everything I had, and let's just say, just forget the things we used to have. You're just not looking back. Close apart, never thought of that. 'Cause now you're just making me cry, and it feels so cold, heartless, consumed by darkness. You've got your walls up, must be lonely inside there. Upstained, dismantled feelings. I can sense that you've got your mask up, must be tiring, so messed up. But I thought you were made to die. One day you just say goodbye, like it is nothing, like I am nothing to you. I gave you everything I had, and let's just say, just forget the things we used to have. You're just not looking back, and pride's high on you, but that's just how you do. Like it is nothing, like I am nothing to you. But I thought you were made to die. One day you just say goodbye, like it is nothing, like I am nothing to you. I gave you everything I had, and let's just say, just forget the things we used to have. You're just not looking back.
Aurelia Rose. Fantastische, sfeervolle muziek. Samen even in Noorderveen live. Dit is Lammy Bruins. En Lammy, die kijkt al een hele tijd. Is hartstikke actief. Net alleen gewoon met het spelen. Dat doet ze al van al haar seks op deze accordeon. Mag ik er even bij zitten. Maar ook op internet had ze inmiddels een record vestigen van live filmpjes, Lammy. En we houden al heel lang contact eigenlijk. En ik zei, wanneer komt ze nou eens even met Delm? Nou, daar is ze dan bij 4 heren, 4 fantastische muzikanten. Stel eerst even de groep voor, Lammy. Wat mooi, dat is de best. Welkom. Lammy Bruins combo. Ja. En dat is Doeke Dokter, Pieter Emmerga, George Lancaster, Arthur Siro. Want du speelt vaak met een heel soort muzikant, maar dit is een beetje de verste groep, of niet? Dit is van de combo. Ja. Hoe is het bij jou? Goed. Ja? Ja. Ik volg die op internet. Hoeveel filmpjes staan erin tussenop? 2578 komt vanavond. Wauw. Vanaf 20 maart 2020, hè? En YouTube heb ik dus sinds september vorig jaar. En daar staan er nu 644, nee, meer. Nee, ik middel 48 of zo. 48. Ja, dat ik net uit. En ontzettend veel. Krijg je er reacties op? Abonnees, ja joh. Ik heb per dag soms 700 reacties. Ja, en dan, dat is er even zo doorheen. Ja. Je hebt fantastisch met hij. Ja, Spelen. Dat komt vanzelf, hè. Wie had dat nou dacht? Nee. Ik bedoel, toen ik 4 optredens in maart 2020 en met een combo en hier en bij Bob via een kamerconcert en met Pardoes. Ja, Bob de Boer in Kwaaien, hè? Bob de Boer en met het combo en met het ensemble. Het grappige is, met het ensemble hadden we dus een première. Maar ja, die viel ook weg. Dus is nooit gebeurd. Maar er komt nu verandering in. Ik heb weer contacten. Oké, wat bestel je van doel? Wat ik van doel ben, gewoon lekker spelen. En wat ik nou mee bezig ben, dat is dus met dat stellingwerfs. Armen Houtman die had een prachtige prijs. En toen wie ik daar in die kerk in Oldenbekoop, toen dacht ik van jongens, hij had zoveel mooie versjes. Dit versje, dat rapide, dat is ook van hem, die tekst. En dat is zo'n mooie combinatie. Ik heb er zoveel liggen. Dus daar moet wat mee gebeuren. Want in de kast heeft niemand er wat aan. Nee, je hebt naar die en daarna. Precies. Dus 4 jaar lang heb ik die jongens niet gezien. Ik heb ze dus gebeld. En wat zei dus? Ik was bang. Ik denk, ja, zullen we zeggen, van, ja, we hebben niks gehoord. Dus oké, dat doen we niet meer. Maar ik heb ze gebeld, stuk voor stuk. En iedereen zei, hartstikke leuk. Gaan we doen. Dus ik heb daar gebeld en we gaan doen. Fantastisch. We gaan weer leuke dingen doen. Komst dan gauw, hè? Ik hoop het wel. Even, YouTube, hoe heet die kanaal? Accordeon Lammy. Accordeon Lammy. Ja, YouTube Accordeon Lammy. 600... En een hele protte. Nee, 435, 36. 6.46. Accordeon. Ja, bij deze dus. Prachtig. Nou, ik wil hem jaren. Ik wil hem live jaren. Ja, fantastisch. No? Lammy Bruins, eindelijk is het er weer. Na al die jaren. En ik ben er heel blij mee. Nogmaals, letter kennen we wel eens op YouTube, Jim. Nou live in de studio. Lammy Bruins.
Still going strong, jawel. Lammy Bruins, fantastisch. Op haar 6e hier is al een accordeon in de hand. En nu speelt ze het nog steeds. Maar groot succes dus, zeker ook op internet. En het live in Noorderwien. Straks doet ze nog een live optreden hier. Maar ik wil jou eerst even bedanken voor het zien. Voor het hartje dit hier in Noorderwien. Na je weekend ben je er weer. En nog een keer. Lammy Bruins, live in Noorderwien. La douce France, la Tour Eiffel. Het leven gaat hier veel te snel. Le Gare du Nord, Champs-Élysées. Traffic en metro reizen mee. Hollande weg en Sarkozy. Het is geen les wat ik nu zie. Het gaat rapide in de stad. Macron heeft geen tijd voor het bad. Ik wil Parijs, wanneer het is weer terug. Het slenteren over zo'n oude brug. De koetsjes over boulevard de Clichy. Het gaat rapide, wat ik voor me zie. Le ciel est gris, la nuit est triste. Het is het verkeer wat vuil verliest. Getoeter van VW Peugeot. We krijgen het leven niet cadeau. Ben fatigué, roept men in koor. De boulanger die draait zelfs door. Zijn broodpakketje is half verbrand. Een walm van stress waait over het land. Het gaat te snel, zoals het gaat. Maar de Thalys, die komt te laat. Ik wil Parijs, wanneer tijd weer terug. Het slenteren over zo'n oude brug. De koetsjes over boulevard de Clichy. Het gaat rapide, wat ik voor me zie. Mona die vlucht het Louvre uit. Ze is wel oud, maar ze besluit. Tranquille nu, weg met die stress. Was ook Da Vinci's wijze les. Ik wil Parijs, wanneer tijd weer terug. Het slenteren over zo'n oude brug. De koetsjes over boulevard de Clichy. Het gaat rapide, wat ik voor me zie. Het gaat rapide, wat ik voor me zie. Het gaat rapide, wat ik voor me zie.